Komend weekend, dan wordt het nieuwe informatiecentrum Het Baken op Schiermonnikoog iepenen. Op dit stuit worden de puntjes op de i zet, zodat de eerste toeristen in de maaienvakantie naar binnen kunnen. Het eerste wat ze zien is de balie, waar Natuurmonumenten en de VVV samen achter staan. En aan de balie kunnen onze gasten zo meteen terecht voor al hun vragen, het boeken van accommodaties, het boeken van excursies en de winkel uiteraard. En we hebben ook een PostNL-balie voor alle eilanders en gasten die de pakjes willen versturen. Voor hen zitten de VVV en het beziekerscentrum op verschillende locaties in het dorp. Tenij kunnen toeristen daarvoor op één plek terjochten. Ja, het was heel belangrijk dat de VVV en Natuurmonumenten het oude bezoekerscentrum samen zouden gaan. En vooral om de bezoeker onder één dak alles te kunnen bieden. Dat was voor ons belangrijk. Dus daarom zijn we samen gegaan. Voorheen werden activiteiten op het bezoekerscentrum verkocht, activiteiten op de VVV verkocht. En nu is dat gewoon mooi onder één dak. Het nieuwe informatiecentrum stiet bij de entree van het dorp, onder de Reeweg. Oor dat plak had nog wel discussie west. Gewoon eilanders wienen benauwd dat het daar te drok worden zoeken. Die zorgen zijn grotendeels weggenomen. De eilanders moeten natuurlijk ook gaan zien hoe het in de praktijk werkt. Dus daar ligt een goede taak voor ons om dat goed te organiseren. Van de maaienvakantie af kunnen mensen dus terjochten in Het Baken. Voor algemene informatie en excursies, maar ook voor de natuur en de Waadzee. Het centrum is aan de hele week open en verwacht het ook in deze coronatijd een soort bezoekers. Het is al lekker druk op het eiland. Volgende week zal dat zeker ook nog zo zijn. Het is natuurlijk met de coronamaatregelen zo dat op dit moment 8 gasten binnen mogen komen. En daar zullen we ons uiteraard ook aan houden. Maar de expositie gaat ook open, dus gasten kunnen zowel van de winkel als de balie als de expositie gebruik maken. Dus zijn van harte welkom weer vanaf zaterdag 1 mei.